Ja, de kogel is door de kerk. Het is nu eigenlijk definitief Temming en Temming geworden. Zeker. Leuk. Ja, we hebben er echt heel veel zin in. En de nieuwe single, net uit Zomerliefde. Het gaat fantastisch, dus hartstikke leuk. Ja, want 2 jaar geleden hadden we dat eigenlijk nog helemaal niet echt gedacht, toch? Wij wel, maar de rest van Nederland nog niet. Maar het heeft gewoon eventjes tijd nodig gehad om eindelijk te starten met z'n tweeën. En ik zeg knallen. Lekker. Je hebt er echt zin in. Ja, nee, maar weet je, dat is ook een ding wat niet zomaar eventjes als poep op komt zetten, zeg maar. wij hebben ons hele leven hebben eigenlijk al het plan om samen ooit eens een keer te gaan zingen. Ja. En bij de tijdsplitsing is één naar links gegaan en ik naar rechts. En bij de rotonde zijn we elkaar weer tegengekomen. En goed begin, Zomerliefde. Nieuw album komt eraan. En we hebben er echt heel veel zin in. Maar dat betekent ook dat de eigen carrière is gewoon even in de ijskast staan, toch? Niet zozeer, want we zijn natuurlijk ook nog steeds onze eigen solo, hè? Solo. Want we blijven gewoon onszelf. Ja, we zijn uniek. Maar solo. Ja, voor nu gaan we gewoon knallen met gewoon lekker Zomerliefde en allemaal leuke duetten. En het werd gewoon een keer tijd, ja, toch? Zeker. Nou ja, weet je, we vinden het gewoon superleuk om samen te zingen, maar ook om op te treden. En natuurlijk zijn we ook nog wel alleen te boeken. En dat gaat ook gewoon allemaal gewoon door. Maar voor nu eventjes Temming en Temming, want we hebben het zo naar ons zin. Ja. Ik denk dat dit het ook wel een beetje blijft. Denk je ook niet? Ja, zeker. Ja, ja. Wie is er ooit met het idee gekomen? Mijn ouders, denk ik. Van we nemen een zoon en we nemen een dochter. Ja. Er staat zoveel chemie tussen. Ja. Nee, het is eigenlijk gewoon vanzelf gegaan. Weet je, thuis deden we altijd gewoon al een beetje. We begonnen ooit eens met een liedje van More Than Words, van Extreme was dat. Ja, een beetje hardrock bestaat, met één ballad en die deden wij dan natuurlijk. Ja, dus het is eigenlijk vanzelf gegroeid.